De tweede editie van het Kids Zomerfestival ging dinsdagochtend van start op het sportpark in Leunen. De kinderen uit Leunen, Veulen en Heide kunnen 2 dagen genieten van verschillende activiteiten. Ja, ze kunnen weer een beetje hetzelfde programma verwachten als vorig jaar. Hè. Ze gaan hier dadelijk starten met de hutten bouwen achter mij. En vanmiddag gaan we de groepen splitsen. We gaan er een aantal een vakantietocht doen door het dorp. En vanmiddag een bosspel. En we gaan bij Maaskort in de tennishal gaan we lasergamen met groep 4 tot en met 8. En morgen staat het in het teken van een GPS-tocht voor groep 4 tot en met 8 en een vrije ochtend. Waarbij ook de peutertjes van 2 tot 4 jaar aansluiten. En we sluiten het af met een sport- en spelmiddag hier op het sportpark. En er komt ook nog een kermisattractie, geloof ik? Ja, inderdaad. Die hadden we vorig jaar gesponsord gekregen. Dus dat hebben we dit jaar weer geprobeerd. En die komt met alle plezier hun draaimolen hier weer neerzetten voor de kleine kinderen. Dus ja, mooi dat daar iedereen in meedenkt. De aftrap is volgens Tonen goed verlopen. Ja, heel goed. Sowieso 160 kinderen weer. Dus daar zijn we heel erg blij mee dat we die weer hier op het sportpark hebben. Na de eerste editie was het toch even afwachten wat erop afkwam. En ja, super verlopen. Ze hebben nu middels 2 verschillende spellen hun groepjes bij elkaar gevormd. En daar gaan ze nu mee aan de slag. Er doen 20 kinderen meer mee dan vorig jaar, begreep ik. Dat wil zeggen dat het vorig jaar geslaagd is geweest en dat jullie op dezelfde voet door zijn gegaan? Ja, absoluut. Kijk, vorig jaar was het natuurlijk op een heel laat termijn dat we nog begonnen zijn. En was het afwachten wat erop afkwam. Ja, en toen hoorden we eigenlijk al in de reacties van volgend jaar gaan we daar met onze vakantie wel rekening mee houden dat we er zijn. Ja, dat is toch altijd afwachten of dat gaat gebeuren. Ja, 160 kinderen terwijl er 230 hier op school zitten in de 3 dorpen. Ja, dat is gewoon een fantastisch aantal en daar zijn we heel blij mee. En ja, we hopen dat we dat kunnen continueren de komende jaren. Ja, want wanneer is het voor jullie als organisatie geslaagd? Ja, goed. Voor mij is het nu al geslaagd als die blije gezichten zie bij binnenkomst. En ik ga ervan uit dat ze hier morgen weer met blije gezichten weggaan. En zonder gekke incidenten zou het weer een fantastisch evenement zijn voor ons. En dan, als ik jou zo hoor, wordt het iets blijvends? Ja, dat gaat het zeker worden. Morgen krijgen ze weer een aanzichtkaart mee met de datum voor volgend jaar erop. Dus ja, we gaan zeker volgend jaar weer een 3e editie organiseren. De 3e editie van het Kids Zomerfestival is volgend jaar op 30 en 31 augustus.